Het is afwachten wat dit gesprek oplevert, maar de boeren hebben wel duidelijk gemaakt waar ze toe in staat zijn. Well, this is a long war until the European elections. EU farming community, we have a good opportunity to press our politicians, to press our members. Ik word er echt heel erg moe van. ik word er echt moe van. van politiek. Ik ga het dan toch zeggen, dit ook weer. Want uh, dat gaat Kiesjan meteen ook zo weer zeggen. Want er ligt zoveel druk in Brussel. Want ze zijn bang dat straks allemaal mensen extreem rechts, uh, rechts gaan stemmen. Conservatief rechts, extreem rechts. En dat het dan straks allemaal verandert. Dan verandert geen de kut. Het is allemaal fucking oppo controlled opposition, man. Het is één fucking poppenkast waar mensen allemaal naar zitten te kijken. Eén groot toneelstukje wat uitgevoerd wordt. Flikker straalt toch op, joh. Wat zo fucking moe van dat. Oh, links, oh, rechts. Oh, en als, als wij als boeren nou dit doen. Dan moeten ze straks in Brussel wel dat doen. En bussy, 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 En in Nederland ook. En toen, toen. Uh, toen uh, oh, we hebben nou met z'n allen op BBB gestemd. Want we zijn allemaal oneens. Oneens met de politiek. Maar we gaan niet zelf de straat op. En we durven niet zelf te zeggen. Nu is genoeg, is genoeg. Want we zijn allemaal mietjes. En we willen nog steeds allemaal de, hand, de macht uit handen geven. En uh, we zijn allemaal Calimero's en we kunnen geen eigen leider spelen. We hebben nog steeds een andere iemand nodig die voor ons leidertje gaat spelen. En dan hebben we allemaal BBB gestemd. Oh. En nou gaat alles goed komen. Want wij hebben laten merken met onze stem in het stemhokje... dat, dat, dat we het er niet mee eens zijn. Nou, nou we hebben het gezien. Hè? Stikstof, alles gaat gewoon door. De hele agenda 2030 wordt gewoon in sneltreinvaart uitgewerkt. Niks of niemand is tegengehouden doordat uh, iedereen. Loopt, oh, we stemmen met z'n allen tegen? We stemmen op BBB. En het ziet iedereen dat we het er niet eens mee zijn. Fucking virtue signaling. En wat gebeurde er een paar maanden geleden? Hetzelfde, maar dan weer nog even een stapje verder. Oh, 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 we stemmen met z'n allen op PVV. Want nu eindelijk gaat het veranderen. Nu eindelijk gaat het veranderen. Want wij stemmen met z'n allen op PVV. En dan laten we mee zien dat we het er niet eens mee zijn. We laten allemaal zien dat we het allemaal niet eens zijn met wat onze regering ons allemaal flikt. We stemmen allemaal op PVV. Weet je wat? Iedereen zo, zo zie ik dat voor me, van die kindjes die zo zitten. Zo, so, ik heb lekker PVV gestemd. Lekker pu, lekker pu, lekker PVV gestemd. En nou gaat alles veranderen. Nou komt de grote leider Geert. En nou gaat alles veranderen. En nu is alles niet meer in, zoals het was. Uh, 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 uh. Stelletje fucking domboos, Word de fuck eens een keer wakker. Ja, kom op man. Come on man. Word de fuck een keer wakker. En stop met je, met je macht uit de handen te geven aan al die pauperlijers in Den Haag of waar de fuck dan ook. En kom een keer zelf in actie. Word een eigen leider. Sta op. Verenig je. En sta op. En hou op met. Oh, ik heb nou tegen gestemd. En nou gaat alles veranderen. Want ik heb lekker mijn stem laten horen in het stemhokje. Lekker anoniem. Grow the fuck. Op. Zo, ja, dan moest er een foutje. joh. Godsamme, ik word er zo fucking moe van van dat domme, domme ge gelul Hannes. Oh, ik stem dit. Ik stem zus en nou gaat alles veranderen. Want ik stem zo. Eeeh. En is er ooit de fuck ooit iets veranderd? Met jou, is er ooit iets met jouw stem gedaan? Nooit.